Dit keer gaan we een tractatie maken met de Cricut. Veel kijkplezier! Hallo allemaal, welkom. Ik ben Bianca van Be Creatief en zoals ik net al zei, gaan we een tractatie maken vandaag. Ik maak er een van de minions. Wat fijn dat je kijkt. Een duimpje omhoog en even abonneren op mijn kanaal voor nog meer video's. Om deze minions banaan te maken heb ik eerst van Etsy een SVG gedownload. Die zie je nu boven in de hoek verschijnen. Daarna heb ik hem toegevoegd, dat kun je allemaal in het filmpje zien. Nu ga ik opnieuw uploaden. En heb ik even deze geüpload. En deze, omdat deze twee, hier kan ik dat oogje uithalen en hier kan ik deze twee ogen uithalen. Klik je op toevoegen aan canvas. En eigenlijk wilde ik alleen maar het broekje en de schoentjes en het brilletje. Dus ben ik gaan degroeperen. En toen ik ging degroeperen kon ik ze hier aan de zijkant aanklikken. Deze even in. Kon ik precies de dingen aanklikken die ik wel wilde hebben, zoals deze oogjes. Dan heb ik die weggeschoven. En het mondje wilde ik er juist weer van af hebben. Dus dan ben ik naar vormen gegaan. Heb ik gewoon een vierkant gekozen of iets, of een rechthoek. Even op slotje eraf klikken. Deze schoof ik er overheen. Beide geselecteerd. Heb ik gekozen voor opsplitsen. En vervolgens kon ik het rondje helemaal weghalen en loshalen. Waardoor ik alleen de ogen overhield. Dat is precies wat ik wilde en die kan je dan met Ctrl-D zo vaak dupliceren zodat hij ze allemaal achter elkaar in één keer uitdraait. Verder wilde ik het pakje hebben, dus dan ging ik hier aan de zijkant op zoek naar het pakje. Dat was deze. Ik heb dus niet eens de voetjes gedaan. Ook die. Oh. Ook die. Als ik hem kan pakken. Deze verwijder ik even, want die heb ik toch niet nodig. Die kan ook weg. En dan heb ik het pakje eruit gehaald. En eigenlijk heb ik de rest gewoon delete. Want ik gebruikte alleen maar het pakje en een oogje. Ook vond ik het leuk als hij één oog had. Oh, en het brilletje gebruikte ik. Dus moet ik even op ongedaan maken. Om de minion terug te krijgen. Ik had ook nog het brilletje. Klik je het brilletje aan. Ook die haal je er even tussenuit. En de rest van de minion heb ik vervolgens verwijderd. Want alleen dit wilde ik op de banaan gebruiken. Hetzelfde heb ik met deze gedaan. Hier kon ik even kijken. Degroeperen doen. Nu staan ze allemaal los. En dan had ik de oogjes nodig. Dit zijn de brilletjes trouwens. Nee, de oogjes. Zo. En de brilletjes. Soms is het even zoeken, maar goed, dan delete je gewoon de andere dingetjes. Kan ook. Je kunt ook nog eventueel hier een pakje van gebruiken. Ik ben hier echt alleen gegaan voor dit oogje. Ja, hebben we. En de rest heb ik gewoon weggehaald. Om nu te zorgen dat ik alleen dit oogje had, heb ik weer een vorm gepakt. Die er overheen gezet. Even op slotje klikken, zodat je hem kan verschuiven in alle kanten. Allebei selecteren en opsplitsen.
Zo hield ik alleen deze over. En hetzelfde doe je voor het oog. Ik gebruikte gewoon hetzelfde pakje. Ik had dan de ogen. Vervolgens heb ik hem heel vaak gedupliceerd. Op 1 pagina. Net zo vaak als dat het op 1 mat paste, ben ik even heen en weer gaan kijken. En vervolgens ben ik gaan uitdraaien, pellen en toen gaan plakken. Bedankt voor het kijken. Vergeet niet te liken en te abonneren. Leuke tractatie voor de kinderen. Doei!